Hoi, ik ben Celine Magnena van Taal tot Succes. Misschien herken je dit wel. Je wil heel graag een cursus Frans volgen. Dat wil je al heel lang. Je bent elke dag bezig met Duolingo. En je maakt vorderingen, want je leert wel woorden. Maar je wil ze graag in een gesprek gebruiken. Nou, ik bied conversatiecursussen aan, al heel lang, meer dan 10 jaar. Maar wat ik nieuw heb, is dat ik nu een flexibel abonnement aanbied. En dat betekent dat je 10 lessen koopt en je mag ze vrij inzetten wanneer je wil, binnen 6 maanden. Zo kun je en vaak op vakantie gaan en naar het theater gaan en voor je kleinkinderen zorgen, maar ook een cursus Frans volgen. Leuk toch? Mocht je nog een klein beetje twijfelen, neem contact met mij op en ik help je graag verder. Dag!